Ziele, een gate. Hewitt. Een open Delbaan dus. Open Delbaan, ja, sorry. Nee, dat heet het niet. Nee. Dat bedoel, is de de Open gate ook wel, Del. Open Del klinkt volle mooier. En je boppen schuiven dat ze nog toch nog de tonnen een beetje verlezen. Daar had ik nog tijd voor. En dat houdt in. Een boppenboei wees omheen mat en dan een heel liefst kwad heel wiens rakje om even ongemakken te voorkomen. En dan lezen ze eronder 2 ton. En dat is de gate, dat is het hek. En terug het hek maakt ze heen, dus ze mooi zowel stuurboord uit als bakboord uit. Dat zal straks wel eens even wat mooie beelden opleveren. Maar dan, ja, en ik het voor jou een minuut zijn is al best. Het Dus, en daar hing het de Japanner erbij. Dat budget dat als ze maar enig deel over de lijn binnen te betekent dat ze boeten om zowel het contraskip als het startskip weer opnieuw starten mooien. Betekent wel dat ze druk opzetten, dat het maar eigenlijk in één keer goed die start. Dat was nou, dit is eigenlijk al standaard, altijd al bij de IFK's West. De SK's is dat net zo, maar ja, het is wel een drukmiddel, ja absoluut. Ja, maar het is ook wat veiligheid en vooral met deze grote skippen, met lietsere bootjes is het net zo belangrijk. Nou, ik hoop dat we een hele spannende zielerij krijgen. Want meer spanning en spektakel als Juster. Juster was er mooi zield. In de omstandigheden wel heel verschillend. Hè. Dan wees hij er een aardige poester. Dan weer de wien haal weer voort. Ja. Ik verwacht dat het Hewitt, nou de wien, dus hij het al, helpt misschien al wat meer om. We zitten nu denk ik op een treien. Ja, een mooie constante treien. En dat zie ik door de broes voor de kop van sommige scootjes. Het gaat er aardig terug in, hè. En dat we de baanbrug een leeuwen maaien. En waarom zoomen we dat net aan? Dan is het mooi waar aanstaan op. Dan kan er nog wel eens wat volle meerwien komen. Morgen ben we weer trouwens weer op hetzelfde wetter. De reguliere wedstrijd hier op Ichtenbregen. Maar joh, tussen die Lietse A en de Grutte A. Omdat het snijden op Starem op Isselmar neer worden koeien. Je zullen misschien nog eens wat beelden zien van het achterdek van het scootje de Streetber van Sibo Siesling. Want daar hebben we een camera, een lietse camera opzetten. En dan kun je mooi de beelden van de Streetber met skipper Sibo Siesling zien. Hoe er werken wordt, belen wordt op dat achterdek om de scoort om te hellen. Of geen te letten. En ze zitten al hier prachtig mooi dicht bij elkaar. Want hoe vier ben we nog van de start al? Een dikke minuut nog? Een dik oorlogminuut. Ja, oorlogminuut nog. Ja, het is ietsje verder, want ik moet hem nog even opnieuw klokken. Op de minuut dus, ja. We zullen het sailleren. Gewoon het schot en de vlagen. Dan wordt de gele vlag met zwarte bal erin wordt streken. Dan is het nog 1 minuut. Jonge Jasper en Vonger Talsma draaien onderin. Vrij let. Arend Wisse de Boer, die moet er nog tussen. Die is ik aan de letterkant. Vindt er nog een gatje. Dat zou je kennen. Zoek als deze, maar ik haast weer zeg, zoek deze. Achterdaan van de meer, daar is het gatje. En die zit ik al dicht op een lijn hier. Maar ja, dit liep het er al hier al overheen te dreeuwen als ik het zo goed vanuit deze. Tony Brundel onder de oren. En de start is al west, denk ik. Nee, Arend Wisse de Boer. Ik had het schot net jet, maar die maakt het hier Hewitt een minnenstart. Die maakt achter het hele Fjeldel. Die zie het er net goed bij. En Marijn Alstoren liet het er mooi uit te komen. Wils wij jaren dat er een algehele valse start is.
En dat is dan weer in het voordeel van Arend Wisse de Boer. Ik krijgt het vlagje ertussen terug. En daar had deze man echt Ja. dikke mazzel. 2 keer. Hè, de laatste 2 dagen ziet het er geweldig goed bij. Ja. Algehele valse start. Joets. Ja, het is zo moeilijk om op percentages te praten, maar een goede start is 30, 40, 50%. Ik denk een 70-80. Alsjeblieft. Ja. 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 Het is, je komt er gewoon haast net meer bij. Als het, hoe groter de skippen, hoe belangrijk het dan is. Wie Jerik maar het bouwmeester. Die zei dat ik al hoe belangrijk het bij de Lietse boordjes binnen om goed te starten. Maar hoe groter ze worden, hoe minder je ze voorbij komen. We beginnen opnieuw. De Nautilus, het startskip in beeld. En de vrouw die daar aan het praten is Saskia Westerhof, de wedstrijdleider van de IFK's. Hier is het scootje van Jestermar, Gele Tadema. Goede waande. 2 keer 5e en 1 keer 6e. En dan sta je dus heeg in het klassement. En nevens mij is het Joodsa bij de IFK's na 4 wedstrijden. Dan wordt het meeste resultaat beginnen maar het aanlokken daarvan. Maar ja, had je Arend Wisse de Boer binnen. En ja, we 2 keer een 0,9, 2 keer een eerste plakje. Dan sta je vanzelf nou heel goed in dat klassement. En dat jocht de jogger natuurlijk net, maar hier dat wij uit uw studio zien wij oer het zoeken maar joggen dan laaier rjocht van us. De bobste tonnen. Maar hij is een heel lang vertager, want ik jog hem beslist niet meer. Ja. Prima, zei je? Nou, je kan mooi zien naar de scootjes. Maar dat is wat anders als een H en een G en weet ik wat alweer bij de SK's. Het maakt altijd weer wennen. 16 scootjes in deze A-klasse bij de IFK's. Ja, en hier is 16 tekens bij in het zeil. Daar weer een toeter. Dat is de wimpel is strutsen. De EV-wimpel. Hier is de vervangingswimpel. Dat betekent dat het nog 1 minuut is voor het 4 minuten schot. Dat niet het Daar schot. met Scott West. Ja. 4 minuten voor de tweede start.
Je had het zelf mooi maken niet iets als de skipper is op de oude zeug. Hoe spannend is dat nou? Van de tweede keer los. 4 minuten, Scott had klonken. Met positieziekje. Ja, het is er. Is het een van de hoogtepunten van San Ja. Als die start maar één keer west is, dan voor de start is het altijd een 4 waar het spannendst. Want ja, in feite kerst dan nog net zo vol. Ja, natuurlijk kerst een heel soort positieziekje. Maar als die een keer los bent, ja, dan wees het best lijst en dan kerst of verdedigen of omvallen. Maar even wachten dat de 4 minuten zijn komt. Dat weer daar. En dat is de U-vlag. En dat betekent als je nou maar enig deel over de lijn is, dan kan hij niet hoes. Ja. Nou, of tenminste nu hoes. Hij mooi mee beginnen. Ja. En dat is toevallig hier ik op echt naar Bregen. Dus ik hier had jij er gewoon op hielpen. Toen had ik het idee dat ze het net in de gaten hielden. Want ze wegen zo volle. Want toen werd de mazzel dat iedereen een tweede vals gestart hier. Want oors ben je gewoon ja, de echte klos. Ik het spreek over druk. Dit is wel echt een drukmiddel. Ja. Nou moet je... Hè, Ja. Er is nog één zwaardere vlaag en dat is de zwarte vlaag. Maar daar zit maar heel weinig onderscheid in tussen deze. En dat onderscheid, ja, het is haast net, stel dat ze een wedstrijd net trok in zo of wat ik maar om morgen reden. Of onder wij afbrutsen te meer wien. En dan wordt op herstarten dan mooi een U-vlag nog weer mooi doen. En een mooie zwarte vlag net. Dus, maar dat is theoretisch heel iets. Ja, deze man die binnen bliet. Dat ze voor het tweede keer starten mooien. Want ik zie het er net zo mooi bij. Maar het is natuurlijk als iedereen te betiet is. Ja, dan ben ik een die ook hoe het zit. Zit ik nooit zo mooi. Maar zij leiden nog heel door het stuurboord. Maak hem maar eens goedje. De 6 gebroeders. En dit is dus de man Arend Wisse de Boer. Zijn lijsten hier in de IFK's. Als skipper. Het zou wel mooi zijn. Had je dan maar een kampioenschip als keer niet meer kennen. Ja, dat is op het hechtepunt. Stop je hiet het dan. Ja, zal hier aardig de gonger in, hè. Het is prachtige omstandigheden. Ja, dat is ik fijn, want je skip is dan goed te sturen. Je kan ik accelereren, dus dat is maar lichtwaard volle moeilijker om een startlijn te bepalen om op die te wezen. Nog een oorlog minuut. En hij weegt het er net weer op om Salet in het gat te draaien. Leidt nou al op bakboord. Het belabbering van die fokken, dat had alles te moeten krijgen dat de gonger wat uitmat. Oors. Ja, gewoon remje. En ze horen nou keurig hoorstaan. Ze ben gewaarschuwd. Zeker Heerschap zit er wel wat achter, hè? Ja, maar die draait er nog. Ze binnen natuurlijk nog een heel eind van de lijn. En Ja, die draait er maar nog mooi die bij. draait er maar nou mooi bij. En die... Een man die in de Fallon hield. Ja, uitstaande in een protest. Wat hem Santje punten kostte. Maar een tredde en juist er een vierde plak. Dan doe je natuurlijk wel mooi. Wil bezwaren. Het leidt nog wel onder een oorskip. Het is nog 20 seconden. We hebben het tietje. Ja, het is deze hoek is wat moeilijker te zien. Nog 10 seconden. Vongertals, jonge Jasper, die prikt hem heel mooi daaromheen. Die doort het aan. Ja, en daar is het schot. Jonge Jasper, die springt hier uit de startblokken. Kan die vrije wien houden, want dat is wichtig nou. En hier hebben wij signalen of worden op het startskip.
kinkert net. Dan zou het een mooie start wezen. Mak hem. Mooie vrije wien. Eeltje 2 zit er ik mooi bij. Arend Wisse de Boer komt er ik weer mooi uit. Want die liet het ik vrije wien te ha. Al wordt er daar nog krekt wat al Dutsen. Jonge Jasper, die liet het voor het eerst de mooiste start te ha. En liet ik die nou toevallig goed in de pool ha. Maar de dag is nog lang. Arend Wisse zit opsluiten terug. Gele Tadema. En wat had zeker Heerskop aan gang. Ja, dat is ook zeker. Ongelooflijk. Maar had hij vrije wien. Daan van der Meer die kiest ervoor om alle oerstuurboord voor te klappen. En dat doet ik Lucas Bauma. Dat betekent vaak dat je wat een mindere start had. De uit en thuis. Dat ik. En Jesse straks draait Wurmat voor de wal. En is dan het god grut genoeg. En om voor zeker heerschap om erachter deel te draaien. Mat vrouwtje dan mooi. Dat zullen we gauw vernemen. Zeker steek een peukje op. Ja, het is Bind Kramer in het helm zit. En Arend Wisse de Boer, die shirt dat gele Tadema draait en draait gelijk mooi. Ja, die bent er toch wat minder uit. Ik de KL, Marijn Alstoren, liet het heel mooi te starten komen. Maar we zullen het straks zien bij de bopperste tonnen. Tony Brundel. Hier is er een missedaai. We zien tol op de plak. En hij zal ik nog wel wat wollen. De Eeltje 2. Die staat onderaan op stuit in het klassement. Jeroen de Vos, de oud-gediende, vliegen hier nog het tweede plakje meer in het klassement. Dat doeken we straks in de archieven. Tredden weer. Te redden weer. Ja, achter Marijn en Jaap Hofstee. Al jaren en jaren in deze A-klasse. Ja, Maar in 2004 de kampioen. ja, zeker. Ja, en dat je dan nou op degraderen staan. Ik weet het wel, we gaan nog morgen Igenbregen, 2 keer de Lemmer. Ken nog van ken alles. van alles nog. Maar sjuch eens even wat voor mooie wienvlaag de jonge Jasper krijgt. Ken volle hegen dan zeker heerskap. Die nou ik een beetje mooi stuurt. Maar dat is ik het verschil in alinigheid van het scootje. Het liep er toch echt de jonge Jasper die hier als een koel ervan trok hier. En zij staan keurig op een tweede plakje in het klassement. Hè? Als je mooi aan het trek door. Ja. Juist het redden. De voor ik redden, dus ja, het kan een mooi rietje worden. En dat is een keer een vrouwelijke kampioen. Ja, we zijn nog, Parijs is nog ver, maar het zou natuurlijk een fantastisch iets wezen. Hoyt Siep weer achterop als adviseur. Viervoudig kampioen. Ja, de begon in trein, jongen, en de laatste keer, de 5e wien 2011. Vonger Talsma, die zit er ik mooi bij. Die leert dit groepje. En die juist natuurlijk fantastisch, hè? Na die valse start, heel lang weer omzielen, op een ei starten. En dan toch van 16 naar 8 zielen. Dan hij de zaak wel aan de praat. Ja, dat skip dat rent is een trein. Maar Sjugger is even wat de jonge Jasper, die klimt gewoon boven. Ja. Zeker heerskap uit. Die kan langs zijn heeg net. Als dat mooie piepstersgoedje. Hier is die in beeld keurig te zien. En ja, nou hij is nog wel vrije wien. Maar die wiendwarrelingen achteruit het zeil. Die krullen ik om steeds maar in en Sikkerta. En die zal daar steeds verder en verder achterzakje. Maar zij hadden bopperste ton al in het zicht. De Helleiter. En als er dan geen bakboordskip aankomen, dan had zij een schitterende start.
Ulbezwaga. Zit ik mooi voorin. Van Talsma zit er achter Del. En daar maat, ja, we kennen deze scootjes al nog net identificeren. Maar dit groepje liep het al een behoorlijke voorsprong te hebben. Want daar is de boppeton al. Ja. Maar ze moeten om de leiter nog in boppen. Dat goed is. Daar zien we het speedbootje al heen gaan. Ja, daar leiter. Juist. En die moet ze hebben. Want voor de duidelijkheid, die oren, dat is de spreader, zoals dat zegt. Ja. De spreader. Ja. Om de zaakazen naar die boppenstatonnen uit elkaar te halen heeft. Ik voor de veiligheid. Voor de veiligheid, ja. Want oors zouden je draaien en dan komen er nog al die skippen van hoe bakboot aan, waar je daarmee in de knoop komen. Het Maar- laat heel los van hem aan bij de Lietse A-klasse. Dan laat ze volle meer. Ze zijn behoorlijk ontslepen west. Ja, dat de moet ik wien is, zeggen. de wien is Ja. aardig draait, ja. Maar de jonge Jasper had nergens last van. Die gaat mooi als eerste om de boppers te tonnen. En daarachterom zeker heerskop. En ik, de Ilkje 2, liep het een heel mooi uitgangspunt te hebben. Oh, daar liep toch een foutje van de jonge Jasper. Ik zie ook de Dat- schiet. De umpire. Ja, die shut het al hier. Het was net nodig geweest. Ze bent te betiet hoe startgong. Daar trok koers zeker wat heger. En die kwam door op bakboord aan. Ja, dat gaat hier ze net vallen laten matten. Ze hier nog even wat vierde trossen zielen matten door stuurboord. Ja, ze zitten er nog knap bij, maar ze weten gewoon vrij voor alles. Ja, dat is gewoon een liets tactisch foutje. Het zei nog niks hoe de wedstrijd, maar... Maar er worden geen straffen nu deelt, hè? Dacht ik. Als ik terugzetten hier, want Dan, hij, ja. je mag gewoon terugzielen, je hoodie boei net erom, puur alleen om je wat voor te drukken. Maar we zullen geen reden vlagen. Even Sjen, deeltje 2, Jeroen de Vos, gaat er probleemloos omheen. Hier zien we Tony Brundel, die had voorrang op Ulbezwaga. Liekt het, of mooi de set eerst draaien. Nee, Tony Brundel, oerstag, daar achterom draait Ulbezwaga mooi het gatje in. Die zit er ik weer keurig bij. Makkem zit er nog bij. Makkem doet heel veilig een grut gat Ja, om zou maar ik geen zeggen. in te rijden. En dan kunnen we toch stellen dat Arend Wisse een mindere start had. Of zit hij? Nee, dit is Tony Brundel. En dan krijgen we een hele trieste mededeling. Dat de jonge Jasper de betiet starten is. En als dat zo is, ja, dan, nou ja, het is sowieso, als je Satros hield hier, hier is het al niks west. Maar die ken hij. Hoe is dan, als dat al hier klopt? Maar de vertellers door de vlaggen die erop hangen. Dus de betiet is naar de kant daar. Ja, Maar had ze dat nog net maar een boord daar is ik mooi een boert hoor, jongen, maar Oké. dat kun je soms net in Nee. de gaten. Hè? Arend Wisse zit helemaal in de achterhoede. Die had nog een dregendaai te gaan. Grutte Pier, ik net zo best. En oh, Sibo Siesling. Dat. Ken ik wel beter zwarte wief erachteraan. Dat is toch apart, hè? Sibo Siesling, de openingswedstrijd op Islamar behielpen, waar de tweede. En de dagen daarna, dat bezield haar. Joggende en Juster 15e. Het zwarte wief en de Ora uit Labora ziet zijn broersma. Al hier heel de rommer omheen. We hebben nog geen bootensjoen op het water. Want ze worden ik onroppen bij de bopperste ton. Als je te vals starten binnen en dan mat je eruit. Maar we zullen het gauw genoeg weten. Helemaal achterom. Als lijst om de tonnen
Sibo Siesling. En dan show je hem nou de plaatsjes van. De camera aan boord. Op de Striedburg. En hier has het in de gaten, denk ik. Ze verliet het wedstrijd niet meer gewoon. Ach, dat is sneu. Ja. De jonge Jasper verliet de street. Prachtig mooi starten. Nog zo mooi in het kampioenschap. Alles of niks. En het wordt je het niks. Berusting, ja, wat ken je jongens? Dan hebben we Sikke Heerskop. Die noteren we op Ingen. Ja, die profiteert. En die krijgt als juster Arend Wisser even profiteren. Dat de nummer 2 erachteruit voelt. Maar dat zie je wat moeilijker wijzen maar die gatebaan. Ja, want Arend Wissel al eerst doet ze bij de eerste tonen kwam al 3 minuten voor. Ja. Dat weer op zichzelf wel uniek natuurlijk. Dan Zeker heerschap, elk keer 2 denk ik, Jeroen de Vos. Ja. En Ulbe Zwaga zorgen we daarbij. Daarachter zit net als mij het Makkemerskoetsje. En dan hebben we Tony Brundel. Tony Brundel zit erbij. En Jester Mar zit er mooi bij. En Vonger Talsma zit ongeveer op een zandenplakje. Maar heel soort zie ik weer. Ja, 15 scootjes in de streets. Een scootje vaart naar huis. En dat is deze, de jonge Jasper, vrouwtje Ozinga Meijer. Die wiert te valsk, die wiert te betiet. En als je te betiet bent en de U-vlagen hing het erin op het 4 minuten schot, dan kun je niet hoesten. Ja, we zielen nou op de gate on. Daar moet ze, er zijn 2 gele boeien en dan moet ze trog hennen, steeds maar trots hek hennen. En dan zien we straks zien dat de ene vloot. Daar zien we de stuurboordgele tonnen, ja, en daar de bakboordgele tonnen. Daartussen trog matsen. En dan maak je zowel stuurboord uit als bakboord uit de eerste slagmaatje. Het is ook maar een eindje, hè? Dat zat die ton nu kon lezen. Dat is net een heel groot steeknet. Nee, maar het is rom genoeg. Ja, dat vertekent ik een beetje met deze beelden, maar het is rom genoeg. En je kan ik rug terugzielen. Ja. Alleen ja, dan ga je hem net zo mooi onder hellers als dat dan niet. Mooi beeld. Al die scootjes. Die 15 die er nog binnen. Mooi de Lieder. Zeker heerschap. Ja, Maar de maar Witse. Sikke Heerskop doet ik nog volop mooi voor de titel natuurlijk. Hè. Die had een 3e en een 4e plakje. En een disqualificatie, maar ja, die kan er aanloeken. Dus hij zit met zo'n punten heel mooi in het klassement. En had nou ik weer een hele mooie uitgangspositie. Want haast al hier had ik al een behoorlijke aanlook. Er zijn een paar scootjes die heel gelijkmatig zielen. Dat is Gele Tadema en Marijn Olshoorn. En de oren hadden er al hier al dubbele cijfers bij. Arend Wissen had al een half. Vrouwtje hier al een tredje. Ja, daar komen nou, die tredje komen er nou volop bij nou ze eruit gaat. Ja. Dus dan krijg je klappunten. En Lucas Maar- Bauma zit er ook nog bij. Die had ik al aan het zien. Als ze het al eerste doen, dan is er nog wel wat mogelijk natuurlijk bij vrouwtje Ozinga. Ja, er zijn nog komende aardige wedstrijden. Dan ben de punten tellen weer. Sikke Heerskop gaat als eerste onder onderton en kiest de stuurboordton. Dat zullen de meesten doen als ze de mogelijkheid hebben. Tom Brundel, dat ik.
Ja, die is dan toch in dit rakje heel mooi naar voren te schoten, hè? En de kampioen van Vlieten hier zullen we nou eens een keer vanuit de start mooi. Ja, Ulbe, dit is Sadraaien een beetje moeilijk om een ton heen. Dan kom je er helemaal onderuit. Daar profiteren straks weer een paar oorenscootjes van, zoals Makken. Dus mensen op het wetter bezieken een reactie te krijgen van vrouwtje Ozinga. Dan hadden wij zijn weer stil. Ja, we ben even achter het vrouwtje even omvaart. Nou, wie zien ons het wedstrijdwetter verlitten. Nou, wie hebben daar het fluitsignaal natuurlijk. Ik boop in, ik hier het eerst ook net in de gaten. Maar hier neemt het in de gaten dat je een vals wie een vrouwtje. Absoluut niet. Absoluut niet. Dat is, Klaas die zit voorop en die zei kom maar. ja. Naar de lijn. Ja. Omhoog. Dus, Snap er niet maar je van. hem hier in de gaten, zie je het signaal bob in? Nee, Of had je- wij meen dat er een 4 op het boord zie je. Ja? En wij hebben 2. Ja. Dus, nou ja, ik leer nog best een sapje bij wij, dan kan je het wel ophouden dan. En Nou, de Maas eruit. ja, Want ja, de Japaner vlag ging erin. ja. Dus als het dan te betierd is, dan moet je net dat naar starten. Je kunt ook in de rondje draaien. Nee. Is het eindoefening. Ja, nou, dat was hartstikke zoer. Ja, dit had ik niet verwacht. Nee, dat is, nou ja, misschien is het later een beetje weer om te zien. Ik vond het ik wel een, je wint wel eens eerste fort, dat koek was je. Ja. Dus, Ja, wij vonden dat wij een perfecte start hier. dus ja, Ja. nou ja, spietig, Kom maar weer even. kom maar weg, ja. Een kwade reactie van vrouwtje Ozinga. Maar die jonge Jasper. Ja, Zij toch, dus die dat- leek het er net in mijn eerste wezen, hè? Nee, zij toch dat boord 4 omheen ongeveer. Dat is Arend Wisse de Boer. Ja, die weet het zeker net. Maar ja, ik had zelf ook vaak mooi maken dat je denkt van ja, hoe is het mogelijk? Maar ze kennen toch altijd zak hoe het schijnt. Ze staan op die kotter gewoon heeks op de lijn. Ja. En dat wordt ik nog eens een keer bevestigd door het contraskip. Dan wordt even vregen van nou, Sjöjemik, die is nevens u te betiet. Nevens Jemik, ja, dat nummer. Dus het wordt van twee kanten bevestigd dan. En dan mooi er gewoon van uitgaan. Ja, dat al gedoeid net. Je had er niks om, maar En het kan maar om een hele meter gaan. Hè? het kan om een hele meter gaan. Ja, minder nog wat zelfs. Ja. Maar Nee, ja. maar rond die aan, vals nee, is vals. Vals is Ja. vals. En ze kennen het er gewoon heel goed zien. Dat is gewoon... We gaan weer om naar de wedstrijd. Vonger Talsma zit hier achter de Zeddel. Achter Ulbe Zwaga. Ulbe Zwaga. Die doet ik weer mooi. Ja, zowel Ulbe als Vonger Joet in de kop. En een protest. Al werd je in Ulbe. Ja. Hij had het... Nou. Hij had het net zo mooi de skiers terug. Dat ligt het deze week. Hè. Liek je geen Maar- vreugde te worden. Nee, maar ja, ik bedoel, deze man is streng doch rechtvaardig. En die zal zonder, hoe zeggen ze dat, onderscheids des Ja. persoons straffen uitdelen. Die doet dat net omdat er hier net mooi. Maar wie Maar- nou de situatie mooi Vonger Talsma? Ja, Vonger Talsma ging er moest aan om achter, hè, die bakboord Ja. achter Ulbe. En Ulbe, die draait alweer een rondje. Nou, daar kan ze een beetje op oefenen deze week, hè, want dat had er haast iedere wedstrijd al dwaamatten. Ja, dat is dan toch op het randje zielen, een beetje brutaal zielen. En dan, dan ring je het ook wel weer op. En dat past wel bij hem, hè? Brutaal zielen. Ja, dat is wel zijn stil. Dan kom je soms ook heel fier mee, maar Maar dat is ook het verschil natuurlijk dat Jirre een man in een boot ziet op het wetter tussen de scootje die in zit, die dan voor ingrijpt. Oors wordt het gewoon onroppen van een protestje in de ei. ja. Maar nou, Nee, daar is iedereen heel erg tevreden over. Skippers, publiek, wij ik. Het is ook een mooi iets om te zien hoe dat en het scheelt ook een heel soort protesten na de tijd. Soms uren op wachtje matten. Maar hier zorgen we de koprender. Hij zal al haast weer de bopperste ton
in het zicht. Ja, nee, dit is nog net de koprenner. Dit is de Ilkje 2, maar die zit er ook mooi bij. Sikke Heerskop. En had de set dan wel een volledig rondje draait? Dat is ik nog maar de vraag. Met Ineke Gijp volgens mij en toen Oestag ging. Maar je moet een keer gijpen en Oestag gaan. Maar dit is wel de koprenner. Dit is de koprenner. Dit is duidelijk. Sikke Heerskop. En Sikke zit zelf net zo vaak, want Helm houdt meer Satisjen. Marijn Alstoren, Joet Ikkes, gelijk goed uit de start. En die zet die slag nog wat verder terug. En dat je dus heel constant zielen. En de dochter Gele Tadema, maar zijn 5e, 6e en 5e plak. Dan kom je zelf automatisch ik 4 in het klassement. Het zou van het dwarf Jestermar wel eens mooi wijzen als ik een eerste plakje bezielen kon. Ja, die man die zielen zo mooi en constant. Ja, en dan krijg ik mooi dat we alle appgroepen en ik in verbinding stemmen. Heel veel mensen op het wetter. Dat de penalty A15 regelt Sinja voor de Waaksdom. Hij had het strafrondje net volledig voltooid. Nou, dat voel mij ik al op. Dat is dus goed, jongen. Ja. En dat kan de volgende gaan, neem ik aan. Dan krijgt hij de volle met punten weer. Het gemaal van Jester C op de achtergroen. Daar zit het publiek. Nou, een prachtige wedstrijd te zien. Ja, maar laat één ding duidelijk wijzen. Juster weer in de Faroe net ook de volle spanning. Die er nou al. Ja. Tony Brundel. Meldt hem Jutek aan de kop. De Nestor van de Vloot. Meervoudig kampioen. En die had een fjouwer en een tolve. Dus ja, die gaat ik weer volledig voor de prijzen. En op de achtergrond het plak waar je voorzield wordt, echt naar Bregen. En daar is de set. En zo hij al weten dat de umpire nog een strafje in hem hier. En dat is hem van de week al eerder gebeurd. Maar ja, als je wil weten dat je een rondje draaien moet, een strafrondje, dan ga je wel vaker in, dan weet je hoe dat mat. En als je dan net doggen, nou, dan roep je het een beetje hoe je zelf wel. Hier zullen we protestvlagen. En ja, dat is bij Sikke Heerskop. Nou, daar ben wij wel benijd wanneer dat gebeurd is. Want ik geloof dat hij nog net zijn volle boord in de buurt had. Of kan dat ik zien de jonge Jasper wijzen? Nee. Nou, dat had nou geen doel meer. Nee, daarom. Want zorg eens even aan. Sikke Heerskop slaat dan heel god in het eerste kruisrakje. Het lijkt het voor moorden te worden. Nou, hier worden dan maar zo'n groot verschil. Ja. Tony Brundel. Kan nou Stubert op de tonen. En hij zal wist wezen dat er geen scootjes aankomen. En dan noteren we Tony Brundel op 2. En daarachterom is het de Ilkje. En die is dan toch Marijn Alstoren. Voorbij. Die had gewoon de tonnen zield. Weer 4 tros zetten. Zeg maar eens hoe heeg als Jeroen de Fossielen ken. En Joet rekt het er hem net. En had het nodig in de Faroe. We hadden al een hele grote punten. Nou, vierde wordt dan de Emanuel. Marijn Alstoren. Het oude Jenne was een scootje. En daarachter
Gele Tadema. Dwarpjester maar. Ja, die daar onder je rug in beeld. Die wint toch Fieste via Trossieltje. Sure, maar eens hoef je ze zullen natuurlijk ook een beetje rond te hebben als het een slag dorst. Want ander nog wat een bakboord aankomt, maar dit is wel heel vier. Vongert Alsma, die draait dan om het tonnen. Het hebben we er ook. Hier is het drok. Makkem zit achter Vongert Alsma. En de Utentus, die is mooi niet voor de scharreld. Die had een knap slagje die in. En dan ben we bij nummer 8. Dan noteren we daarachter Daan van der Meer. En dan pas, ja, maar net eens, daar zit ik nog in je boppen. Zullen we Arend Wisse de Boer. En Lucas Bouma om de tonnen gaan. Noteren we Arend Wisse als eerste. En Lucas Bouma daarachter van deze twee. Ja, net dat Arend Wisse op de eerste plek loopt, maar voor Lucas Bouma. En dan komen er nog 4 achteraan. En dat je wat letter voor het scherm zitten gaan binnen. Vrouwtje Oorzinga luidt eruit. Die een hele mooie start. Daar liep het de meesten op. Maar er wat zijn dat ze te betiet weer. Dus die had het wedstrijdwetter verlitten. Dan hebben we daar Ulbe Zwaga. En dan Sietse Broersma. En daarachter Sibo Siesling. Die liep het net van dat plakje aan te komen. In het druk hebben we denk ik hier 4. Daar hebben we hier het 4. Zwarte Wief, Jaap Het Hofstee. Zwarte Wief, ja, die moet nog ergens tussen zitten. Nou, dan komen we daarin van de middag achter. Ja, hier zullen we de beelden even bij Sibo op het achterdek. Hier wappert de protestvlagen nog. Maar had je een ideetje waar het wezen moet? Hier kan de hele vloot weer bij elkaar komen, hier. Safari wiens rak. Vongert Alsma. Ik over het pech van de weekend. Zal ik nog wel eens even een mooie race zullen willen. En de naam bekend. Het klinkt bekend in de A-klasse, maar dat is die van zijn huid. Het is voor hem het eerste hier, hè? Dus ja. Dan zul je toch gewoon hartstikke goed mooi. Want de orendebutant Ulbe Zwaga, ja, die trok al die punten. Maakt het hem zelfs heel lastig om hier in deze klasse te blijven. En dan hebben we Daan van der Meer. Ja, die start gewoon iedere week heel goed. Kan het dan net helemaal horen. Hier en daar is zelfs een trein en een trekje. Maar ja, die sprokkelt zijn puntjes bij elkaar. Juster weer wel aardig tevreden, maar zien zonde plak. Mooi gezicht, de man in de fakkeloert. Ja, Om dit is geen rusthouding. op spanning te brengen, om te houden. Strak. Ja, die fakkeloert naar onderen te drukken. Ja. Dat het tuur net omheen klapt. Daardoor krijg je de maximale druk in de vak.
Sikke Heerskop alweer onderwijs naar de bopperste tonnen. Ja, die ligt het een heel godslijn te hebben. En die had er gewoon in. Het is nog net hele hudde wien. Het is mooi, maar je ziet dat ik de halshoek, hè, dat is de onderkant van het grutzeil, van het zeil bij de mast, staat net eens heel strak aan, dus er wordt nog maar behoorlijk wat balling in het tuig zielt. Ja, dat zou ik graag even weten willen. Hier waar het protest weer. Nou, het lijkt dat zeker je het adviseur is en Ja. Bint Kramer de skipper. En als het nou windkracht 0 is of draaien, zeker gaat de sigaar erbij horen om te zien waar de wind waar komt. En dat ken bij die FK's, dat maai, ik bedoel je maai in oren, het helm houdt in handen aan. En dat mag in iedere klasse, ik bij de Oké. SK's, ja. Ja, een skipper kan ik een blessure krijgen. Zo. Ja, maar het is wel zo dat je wel op essentiële momenten, dat de skipper on het, hè, als er een protestsituatie of een onvaringssituatie met de skipper on het helm moet zitten. Deeltje 2, Jeroen de Vos, ik al in het cruisrak. Ja, en ook het zien De meeste, dat Tony Brunnel een orenkoers vaart. ja, die zit er, Die zie ik er wel vaart er naartoe. nou links bovenuit. Ja, het is een teken dat de baan er goed in leidt. Dat je beide kanten op het avontuur fietsziekje kennen. Het zit wel dat het veld nog heel 4 uur kon de luid. En als ze bij de bopperste tonnen dan showen we van. Oh, komt als het goed is, alles weer bij bij elkaar. elkaar, ja. Voor Talsma. Die wordt achterna zitten door deze man van Makkem. Ja, die doet het dan een stuk beter als Vliedenier. Toen moest er nog vrezen voor zijn bestaan in de A-klasse. Ja, de weekapad, ben je in 2016 kampioen. Ja. De wordt er van je wat verwacht in 2020 en dan rint het net. Kan de druk ik wat heger wezen. Dus het erop liggen dat de wien iets beetje minder wordt. Ja. Daan van der Meer komt er ik weer mooi. Joggende om de ton. Maar de westenwind. En daar zit Arend Wissel. Maar ja, je ziet dat de scootjes dan mooi om elkaar weer binnen. Want hij komt er ik net samen uit. Daar zit wat meer wind waar ik nou zit. Komt ik een beetje zo onder hier bij de dikwaai, bij de sneldik, bij de Markje Palen. Daar tussen terug krijg je wat een trechter. En wil de wind dan wel eens even wat onhellen. Je ziet wel dat deze hier op aardig meer druk gaat. Want die kant zit de wind. Vonger Talsma in concentratie. Mooi de jonge Jan.
Tony Brundle die had voor de oren kant eerst keersen. We zullen zien. Hij is nu alweer hoe stag op bakboord. Wat dat opsmieten had. Nou, dat is toch Von der Talsma die er heel dichtbij komt, je? Ja. Ja, en Tony Brundle laai op een tweede plakje en Von der Talsma op een zesde plakje. Dat liep het net de slag te wezen. Hij gaat er nog verdel, hij had ik verrang natuurlijk, maar... De poep, zoals het goed geneemd wordt, de bijnamen. Zielt er prachtig terug. Hier de klassementsleider rond nota. Daar wist de boer. Ken hij het nog wat goed maatje? Ja, het is Von der Talsma die gaat al wat al draaien voor Jestermar. Ja. Daar weten ze krijgt ik vlak achter. Maar komt er heel dichtbij, hè? Vrije wien, dus op die draait. Het is wel een beetje het handelsmerk hè, van Gele Tadema. Dat had er alle dagen nog aan. Dat er opschoot naar voren. Ja. Maar hij maakt hier toch. Denk ik, haast belezen aan. Of van die light nog ietsje leger. Maar dat is goed. Ze kent ze verschrikkelijk heeg. Ja, en had de vrije wien. Dus het lijkt wel dat hij er gewoon Bob uitknipt. Tony Brundle. Die zit achter de Eeltje. Dus de Eeltje is Tony Brundle voorbij. Dan is dat net een slagwest. Het siertje krijgt ik vlak bij me hoor. Maar... Nu zijn we bij de koprenner bij Sikkeheerschop. Hij houdt zijn eerste plak. Ja, de wedstrijd, de spanning. De wedstrijd spanning zit haast elke dag er wat achter. Haast nooit weer te strijden om het eerste of de eerste twee plakjes. De koprenner is betiden een heel lang voort. Want zeg maar eens even. Wat voor voorsprong hij al opbouwd had. Jeroen de Vos. Die zielt nog een heel knap tweede plakje. Dan hebben we het net over de finish, maar over de tweede bovenste tonronding. Het is mooi voor de skipper, want hij had het nodig. Dus dat er eens een keer voorin zit. Sikke Heerskop had hier al een minuut voorsprong op de nummer 2. En dan de liedverlies van Tony Brundle. En daar hebben we Von der Talsma al. Die komt toch van een zesde plakje hoor. Nee, Plakje voor jou, denk ik. plakje fjouwer. Ja, die zielt heel keurig naar een vierde plak. Had van Janine meer last. En dan is het de KL die hier het slachtoffer is wat van deze inhaalrace van Vonger. Want ik, Gele Tadema, je de KL voorbij. Marijn Olsthoorn nou op een zesde plakje. Stabiel zielend, mak hem. Op een zande plakje. Ja, en
kan haast wel En de die- sexte worden, want Dat kan inderdaad, die draait er maar tussen. Uit en thuis. Daar weer achter. Nee, Arend wist de boer zien daar net, Joet. Hij komt gewoon net van dat plakje af. Daar van der Meer houdt nog steeds hem achter hem. Het lijkt het zelfs doordat ze zuiver nog wat oorzakje. Hier de Utentuus. En dan Daan van der Meer. En daarachter het zwarte wief. En prikt hij hem direct nog tussen. Ja, die luidt op bakboord, het mooi. het kan al hier correct. Zwarte wief op 10. Ja, en de koprenner in het klassement op een 11e plakje. Trege wedstrijd voor hun. Ja, het is net elke dag iets, maar ze zien. Dan komt op een 12e plakje Lucas Bauma. Dan hebben we Sietse Broersma nog, Sibo Siesling en dan hebben we zwart wie woon, maar dan ben we even mij hier kwijt. We hadden set Oh, nog nee. net jongen. Ik zei Ulbeswagen, Ulbeswagen. maar die nam ze correct een hele Ja, die grote zit- bal om die tonnen heen. Die zit er Bob in nog. Ja, dan scoot daar Sibo Siesling het beeld in. Als allerlaatste. Want Ulbeswagen zit er in een plakje voor Sietse Broersma. Mooi de oren uit Labora. Bit en werkt. Ja, hier is Sibo. En Siebe Manning. De Grut Ja. scoort in 1 keer 4. Dat ken je man. Ongelukken, dat doe je maar meer. Het is blauw achter hem, hè? Want hij is de nummer lijst, dus het is net een zeil. Hey. Ja, begin daar maar mooi. Nou, is zo'n mooi begin op hielpen. Maar dat hier was in tweede plak. Rint het de laatste dagen net goed. Fokwissel. Daar ligt het op. Ja. Dan moet er maar wat gebeuren. Het is altijd wel even leuk om te zien hoe ze dat doen. Wil ze eerst even naar de koprenners juggen. Ja, Maar- de poorten, de gate werd bereikt. Dan liet ze het eerst een beetje zakje. Dan maakt ze het onder los. En dan haal je wat, nog wel het dottertuig nog wel wat. Dan maak je wat leuvers los en dan zet je hem daar tussenin al de oren vakken. En dan in één keer de oren. Dat degene die dragen wel in één keer onder. Dus dat het zit, dan laat die orenvak, die laat Die, nou ook lui- leer. die maak je ze nou al vast. Maar nou profiteren ze nog gewoon dat die Ja. orenvak nog zit. Want er zitten een stuk of 15, 20 leuvers op. Hè. Die jekjes al hier onder voorstaan. Er zit nog wel wat tijd in. Dus zo lang word je net zonder vakzielen. Nou, hij liet het haast maar in ieder geval een vak sneller te gaan dan, dan de mooie loert erin.
Nou, hebben zeker tenminste nog wat. Hè? Ja, Hij loopt dat lijst, is- dus- Hij verneemt ik, er is wat aan de hand. Ja, en dan lijkt het dat deze de turbo aan had Ja. hij voor de oren. Die draaft voor Stoetjes alles wel. uit. En ik weet dat we om jou wat rijden met valse start begonnen, maar we zullen. Nou, we gaan weer richting een uur. Ja, en Vonger Talsma is al naast Tony Brundle kwam. Ja, deze hebben we echt de ganger in hier. Hij kan nou net zijn favoriete boei pakken, lijkt het. Of is hij vrij voor? Dat denk ik net. Dus hij zal eerst een slagje naar de orentonnen maken. En dat zullen we hier goed gebeuren. En daar zit Jester Mark nog weer tussen. Ja, dat is een beetje nadelig voor Vonger. Jester Mar is er weer bij tussen kropen. Hij kan... Zeker heerschap. Dus Rom onder leiding voor Jeroen de Vos, modeltje 2. Oh, dan gaan we nou hier waarom er een reed vlagje is bij Sikke Heerschop. Hij houdt aan dat er nevens hem net door de vaargeul vaart mooi worden. Dat zou een hindernis wezen, daarvoor moet je oestag. Maar het is ik even gecheckt bij de umpire en die zei dat ze wol terug de vaargeul maaien. Ja, nou dat... Dus het is meer een protestie in de commissie. Nee, dat zou dan door de scootjes wezen die er terug in gaan. Oké, zo. Maar het antwoord wordt dus nog wel jong, het maakt dus wol. Ja, het maai wol. Ja, dus het protest is verneerd. Uit en thuis, ik om de tonnen. En dan had daar van de meer volgens mij weer wat. Nou, misschien wel een plakje verspillen. Ja, die had het hier zwier. Het zou wel eens eerst kennen dat Arend Wissen nou al aardig in de buurt is. Maar hij had rug op Romte hier. Ja. Hier zit binnen het schotje. En dan zie ik dat diegene die in de midden, zoals het Zwarte Wief, ja, er heel nadelig uitkomt dat je eronder draaien. En Arend Wissen kiest de orentonnen van de gate. Ja, dan zie je nou al dat de fok van het Zwarte Wief invoel. Ja, dan is toch Jester maar in het vaderwinserakje weer voorbij Vonger Talsma schoot. En laat ik wel een aardig stukje voor. En het enige wat je dan doen kan is maar door de wien. Dan kom je onder die wien van die horenschootjes uit en dat doet het Zwarte Wief nou. Lucas Bauma, rond de ton. Dan is het altijd een
hele tour van pal voor de wien. Die ging helemaal uitsteert in één keer aan de wien. Dan maakt die turen in één keer aan. En dan je het ook nog in een gijp doen matten. Ja, dan is dat even het werkje. Zullen we nou mooi bij Sibo aan boord. Huppatee, mooi signaal. Goed lezen. Wacht je tot de skipper op koers is. Dan het laatste stukje nog even aan. Het eerst even met gong krijgen. En dat er helemaal onder de wien loopt. Het laatste rukje. En hier de zullen we nog... achterlijn. Oh, Ja, in de achterlijn. de achterlijn. Heel bezwaren. En Sietse Broersma. Ja, voor Sietse Broersma wordt het ik aardig dreig. Ja. Zo, de begonnen met tredje en viertje. Ja, die zo'n dat kan hinnebraaien. Dan doe je goede zaken, maar tredje en viertje en nou weer in de achterlijn. En daar is de man helemaal geen lijst van, want die zielt zonder een produdering. Hier roert het zoeken maar bij Igenbregen. Zeker heerschap. Maar de wilde witse. Maar ja, hij moet zijn papieren wel het wat beter trollezen. Of op het palaver komen. Ja. Ik weet net wat ze net doen, maar zij vinden dus dat je net door de keul maaien, dat dus bevestigd is dat het wel mooi. En daarom hing het bij hun de reden protestwagen. Het zou dan gaan om 6 scootjes die Fargo wolbroek hebben. Maar hij heeft er geen nadeel van. Want hij zielt mooi aan op kop. En vanaf de start rond hij als eerste de bopperste tonnen. Nog even op de hielen zitten terug. Vrouwtje Ozenga-Meijer. Moet de jonge Jasper. Maar voor de meesten die letter in skegel binnen. Die vier te betiet starten en de U-vlag hong erin. Dus die had het wedstrijdwetter verlitten. De street zit hem hierachter. Ja, Vonger Talsma op bakboord. En had hij dan toch Gele Tadema weer te pakken. En ik, Tony Brundel, met Alloestag. En sjuch eens wat een wien en gong hij had. Ja, dat is een prachtig gezicht. De jonge skipper van de jonge Jan. Gietje brutaal wij naar een derde plakje ta. Want de Ilkje 2 zit daar dan weer boppen. Maar het is nog Gele Tadema die daar nog voor zit. Ja, dat weer toch de Makkemes die daar weer. Nee, Gele Tadema Op een tweede plak. op een derde plak. Nou, dat is... Die doet ik hele goede zaken, Joet. Hey, Ja, die had ik Jeroen de Vos te pakken. Die Gele Tadema op een tweede plakje. Dan zit er toch nog wel wat muziek in dat kruisrak. En dan Jeroen de Vos. En de voorsprong, maar de koprenner is al oproemd tot oorl minuut. Vonger Talsma, En Tony Brundel. die pakt Tony Brundel. En zielt Wernooy een vierde plakje daar.
En dan is Tony Brundle de verliezer van dit kruisrakje. Want daar hebben ik al Makkem. Couperus Klaas Couperus. op het 6e plak. Mooie zielerij. Ja, het is een mooi streetje. De nummer 1 ligt het nergens. En ja, dit is toch wat het slachtoffer. Ik, Marijn Alstoorn. Nog wel boord aan boord, maar de Utentuus, maar heel dichtbij. Maar er komt achter Lucas Bouwmekel aan. Ja, de Utentuus had hem Joert wat beter onder praat. Ken Heeg. Maar wat waarom te Jan aan? Marijn Alstoorn bij de tonnen. En dan de achterrijn. Arend Wisse de Boer die is een eindje op schoot. Die had, zoals het nou liep, of ze maar de volle hegen lezen Daan van der Meer te pakken. Nee, het is Arend Wisse de Boer. Mooi. De 3 gebroeders uit de Gediek. Die nou naar een jogende plakje gaat. Het wordt spannend in de bovenrij van het klassement. Arend Wis had er een aanloker te pakken van Alve. Hij staat nu op het 9e plak. Dan krijgen we Lucas Bauma, maar de Gruttepier. Dan had ik nou een peer mist. Want waar is het Zwarte Wief bedarren? En Daan van der Meer. Die komen daar pas aan. Die hebben een minder slag aan. Want die zullen daar ik een aantal scootjes aankomen. Nee, die ben de verkeerde hoek uitzield. Want ik, Sietse Broersma, is een eindje op schoot. En dan op een 12e plakje Daan van der Meer. En daarachter zal dan het Zwarte Wief nog eerst om het tonnen komen. Ulbe Zwaga zit er nog weer helemaal boppen. En heel dal achterom Sibo Siesling. Wat denkt wat zou de commissie in gedachten hebben? Voor een finish had ik het dan. Nu weer naar de gate en dan misschien wel finishen of is dat te betekenen? Ja, nou ja, het is mooi ziel daar. Dus, er zit nog spanning in. Nou ja, het is meestal een 2 uurtjes. Een liedse 2 uren. Oh, maar ik heb ze nog wel even terug in. Zeker eerst kop, want die vaart een heel mooi voorop. En ik ben benijd als hij zijn reerde vlagen er in houdt. Ik zoek even nog zeker heerschap de uitslagen van de volgende jaren. Vliegen hier 2 keer tweede. Water 18 aanstaan. Dus is het beter met de Meisel Griff. Misschien oerwinningen in die IFK zal Helleha. Hij is al een keer kampioen geweest, ja.
Dat wint 2013. Maar hij meldt hem dus duidelijk weer Ja, in ik de verein. denk dat hij nou virtueel klassementsleider Ja, is als we denk- de minste er even aanloeken. Ja. En hier scoren ze elke keer weer mooi dicht in elkaar. Kele tade, maar toch al een mooi handje voetje hè, op deze. En het is voor Talsma die hier liek het boord om boord te komen. Mooi. De Elkje 2. En die zal dan. Ja, het is die stuurwoord Tonne. Is toch de favoriete slag meestal. Hè? Just haast iedereen. Als hem zelf kiezen kennen, ik het jeste maar zeker heerschap ik elke keer eerst dit bakboordslagje maatje. En bissen dan boord om boord. Het lijkt wel dat er de Ilkje er nou al naast ziet. Jonge ploeg. Alleen nog Harry Amsterdam, de adviseur, loopt het gemiddelde wat omheen. Ja, de Ilkje 2 kiest voor. Nee, daar kiest Vonger toch nou ik voor. Die grijpt ik. Dan lezen ze de wien toch wat oors. Want of ze zitten al boord aan boord met Tony Brundel. Dat ken natuurlijk ik nog. Ja, want die rond derde orentonnen. Nou, dit groepje dat, had dat is ook mooi. nog aardig in de besnijing. Makkem zit er ook nog heel mooi bij. Die ken. En hier ken je soms zien hoe mooi ze de tonnenronde kennen. En dan pakt Vonger die tonnen toch al scherper dan de Ilkje 2. Die komt al heger uit in het kruisrak. Daar zit net volle tussen. Dit doet ze keurig. De onval dus op de Ilkje 2. En Sjögal, dit bent toch al een peerskipslengtes dat je heger zitten dan de oren. Hier het Makkemerskoetsje. Achter Tony Brundel. Hadden het oren paardkezen. Ja, dit is net de ja, het is wel de kampioen van vorig jaar, maar Sassielt er dit seizoen nog net. Want Arend Wisse de Boer is hem alweer heel dicht op de hoed gaan. En dan moet er de Uten Tuzik nog ergens bij zitten. Die komt nou om de tonnen heen. Hier liep het dan de KL al voorbij te wezen. Ja. De Emanuel. Vlinier hier de kampioen. De Emanuel. Marijn Alstorn. Een fantastische laatste 2 dagen op Lemmer. Maar 2 keer de overwinning. Ja. Derde koprenner. En daar is Erik een knal. En dat zo betjutten dat de finish erin komt. Daar hebben we nog even een beeld van. Maar ja, de finish zit erin. We zien het nou. De witte vlaggen, mooi blauw blok. En dat zal betekenen dat ze of een voordewiense finish, maar ik ken zo net zien waar het skip leidt. Dat denk ik haast, dat het een voordewiense finish wordt dan. Ja, die zal daar. De gate is straks
Of hij loopt er nou ergens oors? Nee, hij zit hier bij de bopperste ton. Dan komt het toch bij de bopperste ton te lezen, de finish. Sikke Heerskop, die liet het je het onbedriegen naar zijn eerste doelwinning te gaan. En je wordt nog wat in de achterrij verrakseld. Daan van der Meer. Mak hem. Sieltjoert, ik goed mooi. Tony Brundel zit er hier eens mooi bij. We zeggen elke keer weer horen. Die zich in de varrij melden. Von Talsma, kan die nog een onval doen op de Eeltje 2? Het gaat lijkt het redelijk rut. Ja, een stil leven. En dit is de man die straks het Scott Jericel van zijn eerste plakje en nog heel tijd mooie rode vlaggen erin. Of gaat er nou in het daar? Nee, daar rent wel niet varen, maar. Sibo Siesling, mooi de Streetburg. Ja, Streetburg is er wel, maar het komt er net uit. En nee, toch nog even hoe het is. En de vlaggen gaat eruit bij Sikke Heerskop. Het zou wel eens een tweede dag wezen kunnen zonder protesten. Ja. Kijk eens juster. Juster, hè? In de voorhand het protesten. Zij hebben daar het finishskip in zicht voor hun. En klimmen ik naar het eerste plak in het klassement nou met deze dialwinning. Laatste beetje er maar even uit, Helly. En ze zullen de geek hartstikke in het midden van het schip. En nu had er zelf het helmhout weer beter, zeker? Ja. Ja. Ja, hij doet goede zaken, maar ik denk dat de nummer 2, tenminste dat het wordt Joert, Gela Tadema, maar die had vanzelf nog net een aanloker te pakken en die kan nog eens een misserdaai hebben. Ja. Heel keurig zillend, altijd hij zal. Ja. Het brengt hem correct net altijd 4 genoeg voor een titel. Daar is de winst voor Sikke Heerskop. Het feestje op de Wildewitse. Nou, verzinnen Joert. Goeie start. Mooi schild. En dit is ik wel nieuwsgierig, want het is hier, denk ik, Makkem die helemaal aanhouden had voor Tony Brundel. En nou een stuurboord vaart. En straks op bakboord op die finish komt. Ja. En nou besluit te draaien. Dan kan het nou wel eens een hele spannende finish worden. En deze twee die hebben de slag mist. Von Talsma. Die lag op een heel mooi vierde plak. Maar die shoot je toch een makkelijke tussen scoren. En direct nog een uit een thuis omkomen. En de Eeltje had dus ik de slag verlenen. En Eeltje ik ja. Wilt die oorenscootjes richting de eindstreek in de Sikke Heerskop al over de streek. Absoluut, Gjalt. Wij wachten correct nog even, zodat we de camera direct bij pakken kunnen. Het is vanzelfs ook al hier te zien en te beharken op de stream. Maar wel is het te plak, maar even rond denken dat we onder de guy bleven. Maar dat slag het. Sikke Heerskop, Lokweeske. Mooie overwinning, denk ik. Ja, machtig, hè? Ja, die hebben we wel even nodig, hè? Op Heavy en gewoon zonde waren we eruit flikkeren.
Nou, dat vinden we echt wel even nodig. Machtig mooi. Ja, hij een wat mooi zielt. Ja, wij geweldig zield. Wij hebben machtig zield. Maar het blijft nog wel even spannend, hè, want ze kregen hem eronder in. Het was verschrikkelijk goed. De eerste maar die zielde dan, zegt de zonde plak naar tweede plak of zo. Ja, van 4 naar 2. Pas op jongens voor de Guy. Thomas een beetje naar beneden. Kraan Ja. even heen. Maar ja, bij de stad concurreerden je met een vrouwtje, maar die moesten dan heel gauw uit. Wanneer hier de stad terug? Ja, nou die heel kritisch die staat. En vrouwtje lag boven ons en er waren maar 1 nummer toont. Dus dat konden wij net werden. Simpel, no? En we konden gewoon met de staat zien dat ze boven ons lagen. Dus Jim, toch, ja, wij zijn net gewoon trots en we sjorren aan wel waar dat weer. Ja, zo we het wel, no? Ja, kijk, de nummers waren toont, staatsschepen, dus dat kon je gewoon zien. En gewoon perfect. Ja, ja, hier neemt dit inderdaad echt wel even nedig naar ja, toch een beetje die domper op Heer, waarop je hem ja, de straf kreeg vanwege de averij bij het Zwarte Wief. Ja, dat was wel wat een domper, no? Maar zelf, hey, daar gingen we straffen om zeker eruit. Nou ja, en dan krijg je nog eens een keer een protest aan de kont en dan wil je er alsnog uit flikkeren. Ja, daar ben je er blij van. Maar ik moet zeggen, jongens, oh, jongens weer het dik feest, hè? Ja, dat zit ik bij Jim net doorheen. Maar goed, ik kan me wel voorstellen, ik met eigen op het klassement, is dat toch wel even een domperke. Oh, dat is helemaal een naaien. Ja, dat moet je zin om daar nou te zien. Is dat zeker? Ik bedoel, ja, Jim staat er nou wel knap bij. Is dat zo? Ja, ik leeuw het wel. Oh, nou, dat is dan mooi. Ik leeuw net, dat staat er net als je. Nee, ik zit er naaien, want dan moest ik je niet invloeden. Gewoon zielen. Want dat is juist het. Ik bedoel, iedere dag kennen wat baren. Soms dan was het uitflikkeren, soms is de eerste. Nou ja, dat wist pas aan het einde van de dag. Wanneer ik eerst won als je, dat klassement? Nee, dat heb ik niet zien. Maar er komt toch een moment in zijn weekend dat stinkt nog. Ik zal het toch eens even een share maken. Nou ja, dat zullen we dan. De jong pas op. Ik hoor er niks van. Dat weer zeker heerschap. De winnaar Jood, de man die dus net naar het klassement shot. Nou, dat joggen wij haast wel even. Alleen Elke, wij zelf ook een probleem hebben. Ja, Dat is zeker heerschap wint, dat weer duidelijk. En volgens mij is het dorp Jestermar, Magela Tade, maar de tweede worden. dat is ik redelijk wees, ja. Op het tweede plak Klaas Couperus met het scootje van Makkem. Ja. En dan denk ik Tony Brundel of Deeltje 2. Nee, ik krijg toch hier terug dat op noem het Fjouwer toch de Lietse Lies eindig is. Ja. En op 5 Ilkje 2. Op het 6e plak, heel knap naar voren ziel, te Utentuus. In het laatste slagje aardig wat plakjes verlende jonge Jan, van Talsma. En op nummer 8, toch ik weer mooi ophellen, de 3 gebroeders van Arend Wisse de Boer. Die beperkt zijn skiën, je hoort wat. En dan is het nou weer wat makkelijker te zien. Marijn Alsthoorn, maar de Emanuel. Zo dan. Als we het goed hebben, de nummer 9 worden. En Sietse Broersma, de nummer 10. En Alve, Daan van der Meer. Daarachter het Zwarte Wief, Jaap Hofstee. En dan, nou waar Lucas Bouwman nog net zien. Die zou dan ik heel wat plakjes verlen haar. Die zit daar nog weer. Die komt hier om, ja. Ja. Maar Sibo komt er ook wel weer bij. Alleen ja, die vaart wel een stuurboord. Ken hij voor die scootjes del? Ja, dit wordt nog spannend. Dit is de streetber, ja. Sibo Siesling. Best al, nee. Wutterlijst, of komt er nog? Het is Lucas Bauma die nou het Scott krijgt op het tredje in de plak. En dan gaat Sibo daarachter. En dan is nou helemaal als laatste Ulbeswaga, maar die zal waarschijnlijk ook nog een protestje in hem van de umpire. En dan zit Sibo er nog niks meer op. En daar wie het Scott voor het laatste scootje.
En dan hebben ze alle 15 binnen. En dat is er een minder. En voor waar dat mist had, dat is de jonge Jasper, vrouw Jozingemeijer. Die wieren de betiets en de U-vlagen hong. Dus dat betekent gelijk het wedstrijd werd er verlitten. Wil het vrouwtje bij u al vertellen dat ze het zelf heel oorsjongen had. De man voorop. Het kan wel, het kan wel. En het koer dus net blijkbaar. Nou, we kunnen een beetje de balans op maat zien. Want je krijgt nog de nummer 2 van deze middag te jaren. Gele Tadema. Mooi tweede plak. Docht echt mooi onder dit kampioenschap. Want ja, hij had al een goede serie deelt zetten. 2 keer een 5e plak. 1 keer een 6e. En nou de nummer 2. Zeker heerschap. De sterkste. Tweede dus Gele Tadema met Dwalp Jestermar. Dan Klaas Couperus met het Makkamer Scootje, de 6 gebroeders. Tony Brundel, de Lietse Lies, de Gaastmer op het 4e plak. De Ilkie 2, Jeroen de Vos, Heeg op het 5e plak. Florian Zwart doet Jodik goede zaken, maar de Utentus, die is de nummer 6. Vonger Talsma met de jonge Jan op het zandenplak. Arend Wisse de Boer, zag geweldig op dreef, Juster en jij Juster, nou op het 8e plak. Maar de 3 gebroeders, dan de kampioen van 2000 Santjen, Marijn Alsthoorn met Emanuel. Sietse Broersma met de Ora et Labora op plakje nummer 10. Daan van der Meer met de Westenwind, de nummer 11. Jaap Hofstee, het Zwarte Wief, met op het 11e plak. Matje Kaasnauer, want we sjoggen Ander Faber op het schip de eerste Marstingen. Ander Tomar. Ja, Kenny? Gele Tadema. Ik denk dat Jim Joert heel tevreden binnen met hoe je hem zielt had. Ja, net alleen Joert. Ik ben de hele week al tevreden. Zeker zijn we toch als ploeg. We zijn gewoon scherp, we zijn lekker en ja, dat houdt een goed gevoel, ja. Ja, voor Joert op een gegeven moment Jim lijn op het 5e plak en dan in een cruiseraak rukken je hem op naar het 2e plakje. Jim zeggen werd de slag te helling voel. Ja, ze hebben altijd een wisselwerking. Hè. We hebben vrije win en we rennen goed. Maar andersom ik weer rennen goed en dan krijg ik vrije win. Dus ja, het gaat lekker goed. Hier is in de gaten van der moet ik wezen. Nou, als je op een gegeven moment met zijn gate, dan heeft het net altijd de keus. En nou ja, dan liggen er 3 voor, dus die pakken die orentonnen. Nou ja, dan kunnen we af achter ons sluiten of we pakken die orentonnen onderin. Nou, dat doen we en dat pakt er goed uit en nou, prima. Ja, en dan zei ze dat we zielen de hele week al goed. Hij moet al mee een schuin eigen naar het klassement, joh. Ja, zeker. Ja, zeker zo in het klassement, ja. Dat vind ik grappig, want zeker Heerskop kreeg die zei, sjuk naar het maakt er toch niks uit. Jim dat wel. Hast je een idee hoe Jim er nou naar Joert val is? Nee, dat weet ik net exact, maar ik denk wel dat Bijntek naar het klassement zit, ja. Ja, dat zei ik ook al zin, maar hij woerde witte van net. Maar ja, Jim had ik nog net echt een hele grote aanloeker en dat is ik nog in je voordeel de laatste dagen. Ja, wat ik zei, we hebben jouw wedstrijd en gewoon jouw goede wedstrijd. Jammer dat die eerste wedstrijd dat die zo kwad was en dat we dat akkefietje in met de KL. Werd er naar het achterin kwamen we op fietje. Nou, dan was dat protest wel, maar ja, uiteindelijk werd Vonger er nog de dupe van. Wat een beetje discutabel is. Maar ja, als dat net haast, dan zit je op een podium daar en dan is het er nog iets beter voor. Ja, dus zei dat we toen zo kwaad zien. Joert zien weg kwaad, hè? Voel je hem dat op? Nou, volgens mij wie Joert lekker lange zuster, maar... Nou, het wie Joert een goed oeren, maar dat houdt net op voor uw gevoel wie juist al langer. Maar ja, het is hem net opvallen. Nee, Joert net. En we winnen er op zich ook wel wie is mij dat de vinden erin lijn. Maar we gaan ook nog wel een rutje wel, dus ja, de rest lekker en ja. Nou ja, die wedstrijdleiding, die had de leiding, de verwachting wie wil dat die winnaar wat uitgeeft. Dus zo heel sneu wij dat dan niet de laatste raak geen wie meer heeft. Dus, zeker dat die baan erin is, dat Saskia dat maar het team doet, dat is gewoon geweldig. Dus ja, een kwartje op Starum hebben we net zilt. Hier wij graag zielen wilt. Waar misschien wel stevig, maar ja, ik denk dat maar Saskia die is wedstrijdleider, dat is haar hobby. Zij lost het net voor niks houden, dus prima. Ook wezen bij hem 2e plakje, maar even zwaaien in het publiek. Ja, doen we, dankjewel. Dat wie dus een tevreden Gele Tadema die dus duidelijk wel naar het klassement zocht. Nou, we hebben het rekening geweest hier. Het is al voorlopig, maar zeker heerschap Elke op het eerste plak. Zo'n komen Jochen. Ja. Op het tweede plak, als het maar is, best Arend Wisse met Jochen,8. Ja. En dan hebben we 2 scootjes met 12 punten even mij. Gele Tadema, Jestermar en Tony Brundel met de Lietse Lies. Klopt helemaal en daar, nou, dan valt er wel een aardig gat. Ja. Dus deze fjouwer
hadden ze een sterke top fjouwer, zeker heerschop op het eerste plak. Arend wist de boer er heel kwart achter. En dan 2 scootjes met 12 punten. Jestermar en de Lietse Lies. Nou, dat verzaait wat misschien van Moen. Moen, omstandigheden, nou ja, dat zullen we morgen wel. Maar de waarberichten die jou aan dat het wel eens roezig wezen kan. Dan zien we weer hier bij Ichtenbregen. Werd joh dus de inhaalwedstrijd van de Litsa en de Grutte A weer. Nou, de winst ging hier naar zeker heerschap. Hij is ik de nijleider in het klassement. Morgen om jou betreien dat alles goed is. Dan zien we hier weer op de Tjoekomar bij Ichtenbregen. Graag ontmoeten.